Die vinden het altijd super lekker om gewoon even lekker in de paddock te zitten. Hoi allemaal en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Het is een tijdje geleden, I know, sorry daarvoor. Maar ik heb weer eigenlijk inspiratie en allemaal leuke ideeën wat ik kan gaan doen voor video's. En eigenlijk gewoon vind ik het heel erg leuk omdat alles super goed gaat om weer voor jullie alles vast te leggen met hem. We gaan vandaag namelijk in de buitenbak rijden zonder omheining en dat is echt een big deal. Instructrice gaat dat doen, dus die komt zo meteen. En ik ga eventjes naar Steve toe en dan ga ik hem halen en... Ja, maar wat ik ook eventjes wil zeggen, eigenlijk alles gaat super goed de laatste tijd. Ik spring met Steve, we stappen gewoon normaal op, hij is niet meer bang. We doen alles, we kunnen van A naar B komen. Hij is eigenlijk gewoon super braaf geworden. Er is een knopje omgegaan bij hem, een knopje omgegaan bij mij. En ja, ik ben er eigenlijk echt super blij mee. Ik loop nu trouwens onderweg naar Steve en het is super lekker weer. Dus dit is ook echt de perfecte dag eigenlijk om het te gaan doen. Dus we gaan eventjes genieten van dit zonnetje en... Ik zie dat meneer aan het slapen is en ik zie dat meneer geen vliegenkap meer om heeft. Hier loopiertjes. Hey, Steefje. Even naar binnen. Hi man. Hey, heb je alles afgegooid? Heb je alles afgegooid? Is dat de afspraak? Is dat de afspraak? Iemand wil niet mee. Iemand wil niet mee. Ik wil bij zijn maatjes blijven. Maar gewoon. Ik heb Stevie hier op stal. En ga even het zadel opleggen. En dan ga ik kijken of Anouk al klaar is. Anouk is nog steeds mijn instructrice trouwens. En ik zal even laten zien wat ik aan heb trouwens. Want ik heb hier mijn zomerjas van Spooks. Die komt goed van pas nu. Ik heb hieronder een grijze base layer van Aztec Diamond. En even kijken, deze hele gave rijbroek van Spooks en mijn Applejack outdoorlaarzen. En de rijbroek heb ik het idee gehad van Feline, dus shout-out naar Feline. Ze had hem aan toen ze een keertje bij mij was en ik vond hem echt heel erg leuk. Dus ik heb hem ook gekocht. Oeps. Ik ga even opzadelen, ik ben helemaal buiten aan, dus ik ga zo even mijn jas uit doen. Het is echt warm vergeleken met andere dagen. Ik vind het echt heel erg lekker, ik heb niks te klagen, maar ik had hier niet op gerekend. En ook helemaal ingepakt met haar body protector op Stevie. Even testen hoe die op het moment is. We are free. Just be with me. Just be with me. Just be with me. Ja, maar dat vind ik een beetje eng. Now we're one with the sun over our heads. And at night we'll be the stars. We can go any place that we want to. I don't care if that's too far. Take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me. Just be with me. Just be with me. We got love that we'll never need to hide. Always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine, take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me. Just be with me. Just be with me. Now we're one with. Er zijn natuurlijk superveel dingen hier gaande. Ik bedoel, er was een caravan, een stalling hiernaast, dat is een snelweg. Er zitten mensen te ontbijten op het terras nu hier.
ja, slootjes, pompjes, paaltjes. Van alles wat nieuw is. En in principe is die wadden best wel stoer. Maar hij is ook best snel. Maar voor nu is hij nog niet geïnteresseerd in de rand en de omheining. Dat hij er niet is. Ik hoop ook dat hij dat niet door gaat hebben. Maar bij mogen wel. Het gaat sowieso een keertje gebeuren. Maar voor nu doet hij het heel erg braaf. Nou, we zijn weer terug op de paddock. Stevie is lekker aan het eten. Hier, knapje. En mag je lekker genieten van zijn dagje in de zon. Ja, mag je lekker genieten van je dagje in de zon, hè, man. Ik vind het altijd super lekker om gewoon even lekker in de paddock te zitten. Maar dat doe ik eigenlijk echt alleen maar als het zo weer is als dit. Dus ik heb het ook wel echt gemist om gewoon lekker, ja, bij je paard te kunnen zitten, weet je wel. En misschien is het ook vandaag niet zo'n hele interessante vlog of dagvlog voor jullie. Ik bedoel, ja, voor de meeste mensen zijn de dingen die er vandaag gebeuren, ja, heel erg normaal. En voor mij is het allemaal, ja, best wel bijzonder. En ik ben echt super blij hoe het ging vandaag. Ik ben echt heel erg trots op hem. Er waren ook wat kinderen die aan het spelen waren met pijl en boog. En dat ging eigenlijk allemaal echt super goed. Hij vond het wel een beetje spannend, maar hij heeft zich echt uitermate geweldig goed gedragen. Want een half jaar geleden was hij waarschijnlijk gewoon, ja, de bak uitgegaan of super erg geschrokken. Of ja, had hij gekke capriolen uitgehaald. Maar nu was hij echt heel erg lief. En eerst even in de longeerbak, daar wat gedraafd. Want dat is een beetje, er zit een lijntje omheen. En daar blijft hij wel in nu, zeg maar. En ja, dat heb je goed gedaan, hè, man. Maar kijk dan even hoe blauw de lucht is. Ik ben er echt, ik kan er gewoon niet over uitgepraat raken hoe blauw. Ik ben echt heel blij hiermee. Het is zo lekker. En kijk dan, hij gaat zijn haartjes een beetje omhoog zetten. Lekker de warmte opvangen. Zo schattig, hij is nu echt heel poepie. We got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine, take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om weer mij een beetje in beeld te zien met Steve. En ik zal beloven dat ik nog leuke andere ideeën ga maken. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!